bij alweer de 5e vlog van Endless on Wheels. Hartelijk welkom in onze cockpit. Goedemorgen, we zijn er eigenlijk ergens rond lunchtijd. Op dit moment rijden we in Zuid-Italië, zeg maar op de schoenzool. We willen toch even jullie weer ontzettend bedanken voor jullie reacties onder video 4. Deze week gaan we jullie laten zien naar heel veel stranden die we gevonden hebben. Twee leuke camperlocaties, misschien wel drie, maar ook hebben we vrijgestaan. En natuurlijk ons bezoek aan Palermo. En we staan als laatste recht tegenover de Etna. Daar reden we weg en diezelfde avond is die uitgebarsten. Ja, best wel jammer natuurlijk dat we daar geen beelden van hebben kunnen maken. Maar dat mogen jullie allemaal verwachten in deze week. Moest ik verder nog wat vermelden, Peter? Ja, het is vandaag een beetje bewolkt. We hebben alleen maar mooi weer gehad. Maar het is even vandaag bewolkt. Dus prima rijdag. Oh ja! De tickets van Griekenland zijn geboekt. Dus dat gaan we aanstaande donderdag doen. Voor nu, veel kijkplezier. Ik zat echt met die gaan. Wow, ik krijg nog een stukje. Nou, dit heb je al goed gedaan. Helaas, pindakaas. Leek zo mooi, een park for night. Maar dit gaat hem gewoon niet worden. Hier is een stuk weg weggeslagen. Ja. Peter die gaat hem draaien. Ik weet niet hoe. Soms heb je gewoon van die plekjes, dat is hem nou gewoon niet. Thank you.
Ach, liever toch. Ach, schattenbout. Ik weet het. Ik ga morgen voor je eten meenemen. Ben je het eten, Peter? Een zwaardvis. Gelukkig heb je maar een klein stukje gekregen. Ja, dit is het koppie. Zal ik eens op mijn eigen bord kijken? Ja. Een kleine... Tadaa! Jongens. Jongens. Nou, mij hoor je niet meer. Echt niet? Ik denk jou ook niet meer. Mij nog niet meer. Smakelijk eten, schat. Goedemorgen. Goedemorgen. Hi. Goedemorgen allemaal. Ja, we staan hier op Boomerang Camping en daar zijn we eergisteren aangekomen, zoals jullie gezien hebben, na een vrij mislukte park-for-night plek, waar we stijl naar beneden reden. Dat was al een dingetje en toen kwamen we beneden aan, het was allemaal modderig, dus dat was een gevalletje afkoppelen, nou ja, omdraaien, dat hebben jullie net gezien. Dus, niet over hebben. Nee. En toen kwamen we tot overmaat van ramp, kwamen we hier aan. Ja, en reden we ook nog de verkeerde weg in. Mijn schuld. Sorry. Weer afkoppelen. Weer afkoppelen. En snel omdraaien, goede weg in rijden. En toen kwam een heel, heel aardig meneertje voor ons rijden. Zij zei, moeten jullie naar camping Boomerang? Dus wij knikten van ja, daar moeten we zeker heen. En we dachten van nou, die gaat zeggen dat die dicht is of zoiets. En dan zei, nee, kom maar, volg mij maar. Er werd meteen een telefoon gepakt, er werd gebeld. En vijf minuten later ging die poort, kijk daar. Poort gaat open en er kwam een zeer goed Engels sprekende Italiaanse meneer. Die kwam ons welkom heten. Nou. Al onze buren. Nee hoor, toen we aankwamen hadden we wel Italiaanse buren. Dat was ook echt even een dingetje, want toen ze wegreden gisteren had een van de Carthago-eigenaren had zich buiten gesloten. Peter heeft gelukkig wat gereedschap bij, waaronder een boormachine. Peter heeft nog een poging gedaan van, joh, zou je niet eerst Carthago bellen vanwege het slot? Misschien dat ze een oplossing weten, maar nee. Er werd gewoon een boormachine. Waarin werd die gezet? In de garagedeur? In de garagedeur. Nou, dat deed gewoon pijn tot in mijn buik. En het was echt een hele mooie nieuwe Carthago. Maar nee hoor, gewoon de boormachine van Peep met de flinke boor. Hup, in die garagedeur. Dus dat, nou ja, die zijn uiteindelijk weggereden. En kregen wij dus deze plek helemaal voor ons alleen. Hier zijn toiletten. Het sanitair is echt perfect hoor. Kijk, hier hangt een machientje en daar doe je een euro in. En dan heb je twee douches. Kijk. En die gaan dan meteen. Nou, dat is toch helemaal prima. Ik heb hier vanochtend heerlijk gedoucht. Nou, het mannentoilet daar. Even kijken, het is gewoon heel groot allemaal en netjes. Echt perfect schoon. Even zo achteruit lopen. En, dat zie je ook niet vaak, dames, gewoon twee föntjes, huppakee. Nou, invalide toiletje en dames toiletje. En dat hebben we dus helemaal voor ons alleen. Ah, wat kost dat nou? Wat kost dat nou, Peet? 15 euro, hè? Ik dacht 15 euro, ja. Ja, buiten het seizoen 15 euro, inclusief stroom. En dan lopen we nog eventjes, ik weet niet, een soort dansvloer, de gymzaal of de dansvloer. Kijk, heerlijk. Deze man kan zo lekker koken. Heerlijke pasta's maken. Kijk. Het is gewoon een, wij houden hier van simpel restaurant. Met de lekkerste maaltijden. Voor hele schappelijke prijzen. Hij kookt heel veel met vis. Dus pasta met frutti di mare. En ik moet denk ik gewoon even stil zijn, want dit is dan het strand.
lopen we even naar beneden. En hier lopen we dan even onze ochtendgymnastiek te doen. Ik draai hem nog even om. Kijk, dit is dus de hele plek. En al met al camping Boemerang met de Summer Beach Club. Bijna 5 sterren, maar wat ontbreekt er eigenlijk aan? Ja, wat zal ik zeggen? Ja, dat er meer in de buurt te doen is, zeg maar. Maar ja, hele dikke 4 campertjes voor deze mooie plek. En onthoud het, is echt wel een goede plek om wat langer te blijven staan. Wij gaan lekker wandelen. Dat was hem. Goedemorgen vanuit Palermo. We staan hier op camperpark Green Park. Hier zijn we gisteren aangekomen, zoals jullie hebben gezien. Ik heb ook een stukje gefilmd van de route naar de stad. Want deze camperlocatie ligt echt heel dicht bij het centrum. En dat is super fijn, want je loopt echt zo naar de mooie binnenstad van Palermo. Bij aankomst stond er een hele vriendelijke meneer die ons hele duidelijke instructies gaf waar we moesten parkeren. Parkeernummertje 7 en de trailer op nummer 8 voor de auto. Nou, zoals jullie zien, die auto die gaat toch niet meer rijden. Kijk even naar zijn banden. Dus alles neergezet en jullie hebben de beelden gezien. We zijn het prachtige Palermo ingegaan. Palermo heeft heel veel gezichten. Allereerst, het is een prachtige stad met heel veel geschiedenis. Je kan er hele leuke wandeltochten boeken met een lokale gids. En het is een studentenstad, dus je hebt er heel veel streetfood tentjes. Superleuk. En met kleine terrasjes buiten voor de zaak. Het is ook een hele vieze stad. Er ligt veel vuil, veel afval wat niet opgeruimd is of wordt. En er zijn
onwijs leuke markten. En nou, wij zijn gewoon zelf op pad gegaan, want we kwamen eigenlijk pas rond 12 uur aan en we willen vandaag weer verder. Dus wij hebben geen georganiseerde wandeling gedaan, maar ik zou de volgende keer, wij komen hier zeker terug, dan gaan we dat zeker doen. Wat hebben we hiervoor betaald? Ik ga nu de camera even omzetten, zodat jullie een blik kunnen werpen van hoe het er verder uitziet. Kijk, we staan hier dus gewoon midden in de woonwijk, in Palermo. Nou, ik vind het helemaal cool. Wij staan mooi in het hoekje. De trailer stond mooi een stukje verstopt. Dus ik vind het helemaal geweldig. Ik loop eventjes naar die andere kant. Al die balkonnetjes, jongens. Kijk, je kunt daar je vuile water doen. Er is ook een binnendouche en een buitendouche. En aan het begin is de receptie, daar kan je de douchemuntjes kopen voor de douche 1 euro. Daar is ook het ontvangst. Nou, het is vandaag weer hartstikke mooi weer. Ik vind die balkonnetjes zo leuk. En wij gaan een stukje rijden. Waar gaan we heen? We gaan richting Messina. Ik weet niet of we onderweg nog een stopje gaan doen. Dat gaan we wel zien. Dat besluiten we meestal onderweg. En dan gaan we weer naar het vasteland. We gaan Zuid-Italië verkennen. Daar zijn een aantal historische plaatsen die we ook op ons wensenlijstje hebben staan. En ik ga vandaag even bellen met overtocht.nl. En degenen die ons echt goed kennen, die weten dan wel wat er ergens volgende week gaat gebeuren. Doedeloe! Goedemorgen allemaal, vanuit Stignano Mare. Wens ik jullie een hele prettige morgen. We hebben hier twee nachten gestaan op dit beauty van een strand. Gevonden via Park Vanuit en natuurlijk weer hieronder de locatie. Wij zijn eigenlijk best wel blij verrast door Zuid-Italië, hè? Inmiddels overgevaren. Wat nog een dingetje was, hè. Ik weet niet of jullie meegekregen hebben, maar eergisteravond is de Etna uitgebarsten.
Dat was de avond nadat wij daar weg zijn gereden. Die hele mooie plek. Hiervoor heb ik dan, zal ik de beelden in monteren. Maar daar hebben we dus de avond ervoor gestaan. Toen zegt Peter nog, gooi er even een steen uit, dan maak ik mooie beelden. En de avond daarna is dat gewoon gebeurd. Nou goed, wij waren inmiddels hier beland. Ook niet slecht hoor, want ik ga zo die camera omzetten. Maar, nou jongens, wat vinden jullie ervan? Wij werden er helemaal blij van. We hebben hier dus twee nachten gestaan. Het is een, ik zo naar beneden. Het is een soort harde plaat. Dus waardoor we heel makkelijk dicht bij het strand konden staan. Er komt ook elke dag een vuilniswagentje, zo'n kleintje. En dan konden we mooi ons vuil aan meegeven. Gelukkig waren we helemaal goed volgeladen. En af en toe komt er een visser. En dat is het dan. Ja, we gaan verder. We willen heel graag naar Matera, maar dat is nog wel een eindje rijden. Dus ik weet niet of we dat in één keer gaan doen. Maar we gaan het wel zien. Elke dag is er één. En zoals gezegd, we hebben geen plan. Jongens, ik ga er weer een eindje aan. En vanuit deze super mooie locatie wens ik jullie een hele mooie dag. Ja, goedemorgen. Daar zijn we dan weer vanuit de eindeloos dit keer. En waarom? Nou, we kregen bij onze eerste video de terechte opmerking. Jullie laten eigenlijk helemaal niks zien van het eigenlijke leven in de camper. En toen dacht ik van ja, dat is ook eigenlijk zo. We maken wel allemaal leuke verhaaltjes over de camperplaatsen. En waar we naartoe gaan en wat we allemaal aan highlights doen. Maar eigenlijk vertellen we tot nu toe nog heel weinig van hoe dat dan het leven gaat in de camper. Nou kan ik daar op het laatste, vind ik, we zijn net een maand bezig, daar kan je nog niet echt een antwoord op geven. We kunnen natuurlijk wel een kijkje meegeven en dat gaan we ook zeker doen. Alleen, het echte ervaren, denk ik dat dat echt pas in deze aankomende maand en de maanden daarna gaat gebeuren. Maar ik kan jullie natuurlijk wel even een stukje laten zien hoe onze camper eruit ziet. Doe ik even zo. Dit is onze derde telefoon. Daar zit het Italiaanse kaartje in en fungeert dus als hotspot. We hebben 150 gigabyte gekocht voor 15 euro. Gewoon bij een Vodafone-winkel. Nou, dit is zoals jullie zien. Een hele andere tafel dan dat jullie gewend zijn in een camper. En ik ben er ook echt super blij mee. Ik zal eventjes dit weghalen. Dat stuk schaap. Kijk, ja, we hebben dus een ongelukje gehad met de oude tafel. En het was niet makkelijk om even de oude bloemetjes weghalen. Om zeg maar een nieuwe tafel te bestellen. Ja, het ging met heel veel gedoe gepaard. En toen kregen we uiteindelijk de tafel en toen was het marmer. Nou, onze kastjes zijn gewoon beuken. En wij wilden dus ook de beuken die zijn hebben. Wat hebben we gedaan? We zijn gewoon naar zo'n houtboer gereden die ook meubels maakt. En hebben gevraagd, kunnen jullie dat voor ons fixen? En ja, dat is een stukje extra gewicht. Maar ja, we hebben toch de aanhanger. Maar ik ben er zo blij mee. Zo lekker huiselijk. Heerlijk. Nou, dit is onze keuken. Daar staan de bloemetjes inmiddels, omdat we zo gaan rijden. Die staan hier in de wasbak. Vast wel herkenbaar. Aanrecht met twee van die kartonnen placemats, iets groter gemaakt, dus als heb ik iets meer werkruimte als ik moet koken. Kruiden, vloeibare kruiden. En ons kastje hier met servies en heel veel kruiden. Welke gek neemt er nou Italiaanse kruiden mee naar Italië? Nou, deze dus. Ja jongens, ik wist gewoon weer nog een keer, oh die auto is toch. Oh, het is een beetje gluurde bij de buren hè, dit, maar hoe leuk is deze auto. Dat zijn onze lieve Duitse buren. En die hebben dat mee op de aanhanger. En die gaan hierna naar Portugal. Ook leuk. Nou, de douche. We hebben een kratje in staan met onze pantoffels. En rode wijn die we snel moeten pakken. De waszak. En onze bedden. We hebben enkele bedden. Met erin nog de toilettas van Peter. Nou, laten we lekker afsluiten met deze.